archimang, lukumang, nana sa bayo kromo, saranan seipsa sobuso, anyun sufu saranan seipsa, e bari odi, we bari odi noord go met zuid, oost we go met west, en we carry for archipres partori. Tide, we tak mooi tori. En mis don janga mi one time brother bararot. Ja, maar zeg maar, volgens mij begin ja bar ala desma odi na trase. Ala sarnamang seitana trase we bar de odi en tide we tak over mas passie samsa is dekba. Ala den toor dat die minister go bezoek Nederland, ala den toor dat we taki, COVID we tak ook toe. En tide mas gambo tori def taki. Amoso. Ano dat tu nga drifasi. Adati. Na wan fast nomo. So, we archi maluku man, archi vrouw luku vrouw. Lek fou sabi dan man spasi we fristeri desma die e firma spasi sobuso na wan nationale vrije dag. Je verstaat dus dat we fristeri maar masaranang. Ja, maar eigenlijk, takasan is ook toe maar gambo. A regering takira ala den vrijdag. Ja. Tak? Je kan go straat go koiri omdat COVID de. Ja, dan na lockdown. Lockdown, dus daarna. Maar toch, ik kan, if je sabi binnen de spelregels, Dus dat is. dan ik kan doen also. Dus dat is sa is Tapi de ook. parasi. Dat is sa is de ook toe. Juist. Zo ama asan moest go. Maar mi otakwan san jaso tide, het moet van mijn hart. Je mag taki. Ja. Le crioro, le saranamang, dan mi vind taki, uno me horu seref tumsi voor bezig. Usabi is geschiedenis, 1863, afschaffing voor slavernij. Ja. Dat usabi is verleden tijd. Ja. Maar im sapek moto. Dus je no ma sapego. Sade. Zo. Maar ano mag des zo, dat je es dong e hamer nomo, dus je draait naar cirkel, voor afschaffen slavernij, na slavernij mek mi des zo, na alla kondere in grond tapu sami sabi. Ja, en mi kan kar komen, mi sap geschiedenis. Ja. In Europa, ibe abi de Saxe, de Franken, alla de mandati, de man be pot trastammen onder druk, et tek delek slaaf. Isabi toch, in een lokondere asan dat gebeurt. Dus, een krioro wana enig wang. Isabi toch. Maar dat tego luku amoro bigi prentje fatori, de shitak ala de man dat werk de seref op. De man worko de man no ta hamer tak we go suku yepi dape omdat you be put me onder druk. Dan me go suku yepi dape. No. Asan na you, like individu, must do your best. Fik motor uit de cirkel dat hij fi zorgu taki go libon ordentelijk libi. Ja, dus dat want taki zij sap do, dem go doen. En de go leer fatara want toe. Want if bijvoorbeeld pa lap wan banti tap wan heel snelle en goede manier. Maar je best wan tra ouro model die nego mee moro. Dat je leerif pa Dat je leerif pa dan je doen ook toelek van pa doen. Je sabi toch hoe wij hier ook samen kwamen. Na masar gado zorgu dat alla de forku dis contant in Sernang. I verstaan na sasa bayo kromo dus asan disi mi moest voetaken. Tak meku stap uit die vicieuze cirkel van haat en work. Dat vooral. Ja, stap eruit. Omdat telkens je met nangai serefi en dan kom je geen stap vooruit. Leer van een ander. En die leer van terawang. Want je hebt toesoort libisma. Je hebt takru libisma en een boon libisma met tantaken. En als je leert van boon libisma, ja, dan ik kan leren je op je toe. Je op je go leren op je. Ja. Want akwetje, adena akwetje en het begint altijd thuis. Nooit leren op je dat jij no mag takanga Chris. Of je no mag takanga men. Maar dat waren Japanese of een Hindustani. Ja, Nee. maar nog erger. Ja. Je no mag takanga Klaas. Isabi toch. Ja. Omdat Klaas jersey de no mag takanga Klaas. En no luku sa wan tarawan abi. Nee. Luku sa you kan make fi serefi. Dat natuurlijk. Fika ap fi serefi. En Ja. dat belangrijk. Ja. En dat je zorgt dat je a kloof tussen you nanga de tera groepu. E komorop ching. Bijna we mitanga u serefi. Ja. Je verstaan? En dat belangrijk. En dat staat me wan taki. U go in orga. Pe eleri fi sabi a economisch waarde van kondere. Fa ikan dumina economisch proces in a kondere. Fi ka sorgu taka kloof komoros mara.
Dat je nou klagen voor ons aan noemen. Dat je klagen tak input diri, Ja. onderdeel diri. Dat want dat je doet mee na ontwikkeling, je doet mee in de economie van konderen. Maar als je klagen noemen over een soort sani, dat want dat je tijna cirkel in het motto en braro tagangami. Ja, tuurlijk, want je ziet bepaalde maar ook toe, de man hits op. Tak a Hindustani na dati, a Japanese dati. Maar we zien dat vooral in Suriname. Tego, Matragambo, tego een krioro visa. Ja. De si roti dape. Ja. Je si bami dape. Muso. Je si pong dape. Ja. En als je gaat naar Hindustani, je si Asirefi. pong toe. Ja. Dat is Sani. Dus je vraagt jezelf af, sana probleem. Leksa Matragambo taki, yung roko tapi srefi, inom luku san a Hindustani abi of a Japanese abi. Nee, luku sa you kan do die srefi. Ja, na lek van Kennedy, president Kennedy betaki. Dat no actie sa akonder kan doen je. Ja. Maar vraag je eigen af, sa you kan doen je akonder. En dat belangrijk, dat na natievorming. Ja. Dat het een binding. Want dat we vinden serefi. Ja. Maar if we waka e luku mexma, want desma, die eteji taki nom lop yani, nom lop klasi, nom lop piti, nom lop meni, nom lop we water. Ja. Go luku den. Ja. Na leka torif mi omangam tanta to. Ja, toch. Mi omete taki shabaka oku adungru pasi dape. Inom go dape takrusan dape. Ay. Parboto go luku mi omu Tata de dape. let dape. Maar je ziet zelf parlementariër. Maar Ja. die naar parlementsrevi. Ja. Hits op. Terwijl, if you look at ook toe, Ja. dan je look naar suma e libi. Adat baka. Dus dat hem look toe. Ja. Naar suma e libi. Ja. Is dat weet toch? Ja. Ja, liba want trageslag. Want ras. Want ras, want mix sani. One mix. Ja toch? Ja. Dus, Wat is dat ja, ja, hij kost dat toe. nee. Weet je, Am durf. am durf dat dan ook ziet En toch? Odin en Bertje. Ja. Daarna dat hij. Dus dat hij, Isabi toch? je ziet dat probleem de. Ja. En hoe wat programma is het roko samen, liep samen, tjara kondre go vooruit. Want we zien maar ragambo. No, na COVID. Ja. Allemaal je allemaal toch? Na je hebt makandara. Je ziet toch, COVID de je poesrefi en je ziet, zij staan tak a krioro. Ja. Ego tak nanga atra krioro ego tak aan Japanese aan hun stand hier no. Ogo teka spoiti no, dat we je poesrefi. Sabi toch? Ja toch. Dus dat je begrijpt dus aan die dus na zo. Lek fami taki na masargado. Ja. Sorgu taki alamala. Konde ja ina kondere disi. Nanga wan bedoeling. Ja. Taki akang. Want if na wet man wabel tang in gorontapu. Kan da gorontapu bo fokanti. Meteji mas ragambo. Ja toch. Ja, man. Dus masargado sorgu tekster na lek wan voorbeeld. Ja. Pe ukalibi. Isabi toch. Wan sina koken de si wan moslim tempel. Ja. Mas ragambo meteji eerlijk. If je gaan vakantie, if je no man sa gwang ala sot kondre. Ja. Da e luku sernang, nou sigi kondre ara. Ja toch. Meteji. Je hebt de vruchtbare bodem. Wanneer? Ja. Ook je luku om je heen. If je ik zei dat vruchtbaar. If je tek wan aan troei troe na grond. Amai grond ba. Ja, maar dat Ik met zei dat Dus Sami want tegen de krioro bradanga safmi. Omdat mi sap geschiedenis. Ja. Teraman feti, fuchis e vrijheid. Ja. Teraman bij doti, bij per nasi. Mi gramma, famis don ja met taken. Mi gramma showplangane ede. Omdat para bede houtplantages. Ja. Dat showplangane ede voor de bij per nasi. Sawe douangen. Ja? Ja. Sawe douangen. Dat omluku fawok moto uiting. En ik ben een vrijgeboren mens. Ik ben geboren onder de slavernij. Ik saptaka bede. Ja. Maar ik ben geboren. En ik kweki, nou een presi, pemilerif alasma. En ik heb zomaar leer me ataki disi. Ja. Kulimankas money. Ja. Nou een krioro ma leer me ara. Ja. Ja. Serieus? Mi feno een boom woroko amantak de ego lipi. Kulimankas money. Dam aksama samantak dat. Ja. Amantak dus de biji sorgu taki. Yo seti gezin, yo bouw. Ja. En dat je sorgu taki lipji de chinfi. Amantak data kulimankas money. Ja.
Potwansanasi zie je ook toen natuurlijk. Potwansanasi, Ja. appel voor de dors. Sasan Euroko. Dus je moet niet leven als een egoïst, je is kattering. Nee. Want het probleem teki moest man gaan naar casa dati. Musu. Sasan Euroko. Zo. Ja, maar zeg gambo, maar COVID denonu. Iya, asan Waftaki tara. toen zo vratora mutaki. Ala yote op koranti ele so. Ja, maar tide na fevi. Fevi baga. Ja, fevi. Ja. En dat Lucas ani tramang tralisesi IT, tram 9, tram 10. Maar if je teke op maandbasis, Ja. fasi. Iya. Dat ik 30 maal dati, dat is wel met mij klaar. Iya toch aan En dat elkaar. kan. En hoe nog voeren? Dat kan. En samen begrijp maar zeg gambo teg elk. Mina een mix sani. Ja. Toch? Ja. Dan me vraag me zelf af. Safe sanga de crioro jong. De crioro mino Sef sabi. sayo. De man abuan soort bribi yere ja, fami ja. Mina crioro. Ja. Mi malermi oso deresi. Mi palermi oso deresi. Dat de. 100%. Dat de, Ja. 100%. Ja. Mit nap ne baka. Ja. Maar wan chemi sani. Oso deresi mi no denke e deresi ara. Ja, denk tu ara. Mina ba bribi dati. Met hij jong. En sana a probleem sande. Desma di e hetsi op. Na seref sanwe kong baka. Ja. E teji taki nom go teki. Dan dis op sangai. Aso wayarte wa mambe temi takai was iets pour disma. Ja no? Serieus? Ja. Maar dat was hij dan. Huh? Dat was hij. Ah, Hè? God forbid kabatuba. Met de was hij. No. Maar is dat een probleem, maar zeg dan. Te tak operatorisch. Dan me denk je logisch toch. If we man leg me uit. Ik zei dat ik was iets goed, toch? Ja. En de mij tak no amap dresi, toch? Ja. Voor COVID. Ja. Eigenlijk aan man toch een miljonair, ja. Amam de miljonair. Want dan is Charengo wereldwijd toch? Nee, jere Ja ja. toch, in Charengo dat ik de maar checkie, dat je er nou Dat de mijn discount. patentering. Juist. Dat de mijn patentering. Juist, dat me bedoel. Dat WHO nanga paho e Ja, keurig goed. Ja. Dat ben je miljonair. Ja, miljonair, Want maar- je dressing. Je dressie. Dus sobuso, die adressie die garantie vindt dat hij dus grond tapu Ja. na omen Ja. de man en hij chayepi, van obe chayepi. Suma wan voor niet grond tapu. Ik denk, was maar daar. Helemaal vernietigen. Nee. En ook toe, natuurlijk, de regering is nog vernietigd maar aan YouTube toch? Nee toch, want Ja. wa man ko woro kamina oso. Dan te ama weri mont kapje kondara dak, a garas. Ja. Yera man, jongu lib me jongu de wet mij lero wa lo sa. Mi show de mitera man op. Natuurlijk. Natuurlijk, ja, Letty. Mi show de mitera man Ja, op. Letty, jonge man is er, jonge man is tang. Nee, Nee, minister van mij go. jongu. Nou, me bedanken, maar ook toe. Ja. Ja toch. Dus na de sansa de man, na de negatieve insluipers, Ja. de man pompu die de man ede. En de man teken. En na de man de libi van de hand in de mond. Ja. En dat nog kan stap af van mentaliteit dat die en nog kan want mi ate burudu. Ja. Mi ate burudu te me shide san dat die. Omdat even kan mi akana want tara want to talk. Misschien no zo lek van mi edweng, Ja. maar in mindere mate ik kan dweng. Maar En dat dat je check dweng moro betere. Maar dat is luku atoso. Ja. Pede mij don. Amor voor a kleur met don dape. No takato. Met don dape. E pipa. Is dat de begin mij tak Iya pipa to. dape. Me luku omensma alasma di mangay de bung, if Ja. mangay de bung uka jiwantori, altijd a fossan sa me aksi feigo, Ja. I go teka prek. Natuurlijk. Im go teka Je moet prek. teken, ja. Je moet teken. Es belangrijk, want dat want taki dan misap tak tamara mi kans don jiwantorangai. Ja. Want dan ben je COVID vrij. Ja. Maar ja, maar serap gang bo, de man voor eenheid. Begonnen, dat is maar ook tak aan de man. Ja, dus bureau Mevrouw Gantor, eenheid, de man go, want de man, en masar dijk stil na want de vis man factor dat Ja. Dus dat de man go, et takanga desma, fu desma go teka prek. Ja. Den krioro, Dat fu go vooral. teka prek. Want sana sani, te luku, en uiteraard de man ableti. Ja. Alla de principe mi sap vaccinatie e ori me waka luku. De shita krioro de en mindere mate. Ja, boy. Ja toch? De vraag is vakka, no? Mi ga LSB stadion, Lely Dorp stadion. De fishi de Japanis baradanga sama e yune ala mala. Dape. Ja kan steward serf be de dape ala de ma orumang. De ma go teki, Ja. de ma go teken. En dat belangrijk dat ome krioro je shaminde. Dus dat die. De man wani man e pompu negatief sanji de man de ede en de man hoor dati. Ja. De man skrif wa losani. Wansan mi wan leko uit. En saba san dati. Taki na omen bedrijf
farmaceutisch bedrijf, die maakt dressie. Allemaal en make eji reclame je eji dressie. Ja. China maakt het ook. Toch China keur wanf den fe af. Dat dis no de voldoende. En halen dat de man tets dat de man doa brachong. Isabi temi etaki mi eleis finjungsu mine leisi ome mas koutu soroto nanga suma verkarak nanga dati. Me leis ontwikkelen tori. Fu sappe mi sappe me go. Je verstaan. Dus de man zelf de meki, aman shitaka no boen de man eerlijk dat de man keuren af dat de man tak dis kan gebruiken. Je verstaan. En dat belangrijk. Maar dat ko arti masar dijk stelen. Me kuluku zei doe. Alsjeblieft, dat was het. Ik ben tevreden met de toeloop op dit moment. Ik ben erg tevreden, maar wat mij zorgen baart, is dat ik die blakke man van me niet zie. Want kijk, op een gegeven ogenblik, als je kijkt naar de representativiteit in deze gemeenschap, dan zou ik hier om en om 50% blakke man moeten zien en 50% Aziat of ander ras. Maar ik zie die blakke man niet. Ik weet niet waarom ze bang zijn. De man vrede. Het mijn hart bloedt. Ik wil een oproep doen. Ik wil beggy de man. Ik ga de blakke man. Un kon tekas poiti. Luku. We dede in een kino. We dede in een film. We kon tekas poiti. Luku. Augustus me kies COVID vorig jaar. Ik genezen voor COVID. Ik heb VVD na atoso. Maart een jaar die ik mijn eerste spoiti. Jullie ajar die ze kijk niet tweede sport jullie komen met de gewone roko in het veld gewoon 70 jaar met begonnen not nop sangen un kon teka sport uno vrede mi ati e brudu no zo dede in een film. Ik heb wel aardig wat blakkamans gezien vandaag. Ja, u heeft aardig wat blakkamans gezien, maar het percentage verhoudingsgewijs is nog steeds 80-20%. Waar blijft de rest? Wat gaan jullie nou doen? We gaan op dit moment naar 3 woningen in Flora. En we gaan proberen de mensen hier naartoe te krijgen om hun spuitje te komen halen. En ik hoop dat het lukt. En ik hoop dat het een voorbeeld kan zijn voor de rest van de gemeenschap. Hij komt mee. Hij komt mee. Hij komt mee. Goed zo. Geef de man een big hand. Zo te zien ben ik gehaald geworden en ik hoop dat ik ook terug word gebracht. Zo loop ik terug. Lekker. Kom tegen spointie. Kom maar. Alsjeblieft. U was zo ontevreden vanmorgen. Gaat het een beetje beter met u? Ja, het gaat een beetje beter met mij. Ik zie nog meer blakkamans als ik, zoals ik het noemde. Het is niet oneerbiedig bedoeld, maar ik ben een trotse blakkaman en ik wil meer blakkamans echt gevaccineerd zien. We zijn naar 3 huizen geweest in Flora om mensen te bemoedigen om te komen. Net zoals wij toen als VAP met de verkiezingen huis aan huis gingen, zullen we ook proberen om huis aan huis onze mensen te gaan overtuigen dat ze die vaccinatie moeten nemen. We zijn bezig met een vaccinatieactie dat we naar VAP-centrum. En waka. Want we zien dat voor de blakkaman mee. We hebben briba aan het. En we nodigen dit uit voor de vaccinatie, omdat we zo in een film hebben. Maar dat ik boeien, dat kan maar voorkomen. Prima. Dat kan maar voorkomen. No, ano true. Dat je niet maar pas ook iets die maar kan boeien, dat kan maar voorkomen. Dat is zo lief door die brada. Dat je doet, maar dat kan maar voorkomen. Te adoro na je moet door je praxer me. Je praxer me. Nee. Met begi kon tegen vaccinatie. Wolu dadelijk. Ja. Denk aan Tori. Ja, centrum ja. Plak hier, je hoeft niet ver te lopen. U bent met pakketten gegaan? Om het ijs te breken in verband met deze vaccinatiecampagne hebben we inderdaad, nu we met noodhulp voedselpakketten bezig zijn, hebben we inderdaad wat meegenomen voor die mensen. En het is een goede aarde gevallen. Het is niet om te kopen of wat dan ook. Maar ango ankong zegt men in het Surinaams. Je geeft wat en het breekt het ijs en mensen zijn bezig naar je te luisteren en je kunt ze overtuigen. Het is gewoon een communicatietechniek. Ik zou denken, ik koop die mensen om te komen vaccineren. Nee, dat kunnen we niet doen, want het is een vrije wil. Je kunt die mensen niet omkopen om te komen vaccineren, maar het is inderdaad goed om
als je zo'n gesprek aangaat om op een of andere manier het ijs te breken. Dat hebben we proberen te doen en we zijn door die mensen doorgedrongen. Ja, brother Ruud, want voor freut me. Dat 3 minister Guawaka. Ja, man. Van Wakangat. Ja, de Mangwa, de 3 minister. Minister van Buitenlandse Zaken. Ja. Ja, Financiën. Kado Montori. Ja, ja. Dan gaan we ego voor het transport sani naar het Jupitana. Ah, Masara Yubitana, Ja. minister Yubitana, TCT. Ja, meneer. Ja. De Mangwa Tata. Holland. Holland de Mango. Wat zou de mango doen? Jere no. De man, no, eigenlijk nog spoedsani. De Mango is die 3D. Ja. Dus is de man kong. Is Ja. de man kong. Ja, mooi De zo. man kong. Dat is mijn begrip. Taki, allemaal op de egitor otaki. Ja. Jubidana bijvoorbeeld. Ja. Ik raad ook. Amango taki over ondersteuning voor SLM. Ja. SLM, Tori. Is dat SLM een probleem, toch? Ja, na Amango taka probleem. KLM. Zorgenkind. Amango taka KLM. Lukusa KLM kan doen je amang. Is dat toch, goede man? Amango taka een organisatie voor toerisme. Want dat is ja nodig. Dat was van Ik raad toerisme, Ja. Tori. Luchtvaartverkeer, amantak ook toe. Ja. Dan gaat amantak over havenbezoek, haventori, Rotterdam. Rotterdam Airport. Ja, man. Dat is mijn Ja, toch? Dit Ja, dat want wat mi sabi, want mi volg trainen dat hè. Dat ja, En Tori. mi sap dat een samenwerkingsverband dit tussen NV Luchthavenbeheer Ja. naar Rotterdam Airport. Aha. Want a vast aan dat beseti, archi maluku manana sasa ba yokromo. Sami ete yi jaso. Ja. Ik kan ja tap manu. Want a samenwerking de zo dusdanig taki, you dus de man ekong koyepi ondersteun. Ja. Leri werkwijze van work op een luchthaven. Alla de sandati. En te de man ekona hotel aan een jemje de man. Maar dat is ook niet zoveel, toch? Nee. Ja, toch? Dus mijn adviseer van president uit. Taki, de banden moeten weer aangehaald worden. Ja, ja. Want er zijn beko voor water. Je verstaan. Ja, ja, ja. Want misap taki, met karwan wanneer meneer Van den Berg, een man dat beko die training en een man leren bepaalde systeem. En tegenwoordig aan een systeem dat die. Dan voor contact een audit heb je minder werk. Ja, ja. Want alle die je poti vinger tapa pols Ja. voor marcha luchthaven. Ja, ja. Voor sapsot se jego. Sana de manko's naar de sandati. Oké. Dus het is een belangrijk ding. Oké. Vooral naar een comfort sani, dan want no naar een comfort sani en veel luchthavenbeheer, LA, valk furu. Isabi Ja, ja, ja. toch? Want we komen myang, we komen tismoni. Tuurlijk. Dus fasimus de en if een nieuw systeem kan komen, voor kan boet lonta sani, dan juich ik het wel toe. Ja. En zo, leksap taki, allemaal bij Igitore taki. Ja. Minister Buitenlandse Zaken, kun je taka nga den oliemaatschappij daarbij. Want je hebt olitori toch? Hey, no me grap. Olitori. Kom eens doen. Ja, toch? Je taka nga remanati. Ja. Is dat toch? Omdat uiteindelijk, je hebt wat olie ja. Ja. Kan je wat samenwerken, de man kon ja kon Dus doen door ook amano toe. golf go taki fu serpeti. No man. Ah, No man. now No, you're man. talking. Ja, want daar technisch samenwerking, toch? Technisch Technisch samenwerking. samenwerking. Is dat doen Ja. dat toch? Ook toe, wat er kan bo. Als dat is wel, amande na rechter, de man blokatori, is dat maar 19,5 miljoen toch? Ja. Euro toch, is dat maar Oh, die behori. vast daarbij. Ja toch? Amago tak ook toe, maar natuurlijk als hij moest go rechterlijk fasie. Ja, ja, Maar ja. tasan, amande leg uit dat hier, tasan lusu. Ja. De massa fasie is dat de concernant toch? Van Icon. En zou dwanga is dat die. Mooi Dus zo. alla de to dat die. Dus transparantie. Ja toch? Mooi zo. Ja toch? Dus alla de to dat die. De man tak ook voor de projecten zijn de nou. Gaan de jansen projecten. Oh ja, misap de dat- project dat die. De project dat die na tata. Ja. Dus wij initiëren. Dat we schrijven in op tata. Ja. Dat de mij zijn man kon. Technische hulp. Juist. Naar money hulp. Ja, ja. Misap het ook dat de projecten wakker. Juist. Een soort sociaal zijn. Ja, toch. Dus meestal de orga, isabi de man dat kan go, kan waka mee participeren. Juist. En talanga kan de toelokale bouwja, of dat hij doet dape, of een landbouwproject initiëren. Ja, ja. De soort zijn dat je Ja, ja, bedoelt. ja, ja. Mooi zo. Dus ook toen je man, is dat Lazard toch? Is dat Lazard? Wakti. Lazard is abi toch? Oh, wakti misabi. Na Ja, de toch. Fransman de jep a regering. Ja, toch. Na tori voor de schuldeisers. Juist. Na passief gwa Juist. IMF. Juist. Dat je bedoelt. Ja, dat man ontvangt de man in Tata ook toe. Dat man ook tak over een bepaalde strategie. Ja. Van de man Chagodoro. Is dat weer toch? Dus in feite,
Mino koti mofo. Dus na leksa president taki na wan twee sporen beleid. Ja. Dus sa regering siref kan seti, seti. Ja. Want in begrijp tak pas wan tratori luswera. Want sanif Caribbean Development Bank. Ja, ja, ja. Ja. Voor beginnen nga chip project. Juist. Dus you die kan deze sab mek bij Sigri. Ja. Kan deze sab doe dati. Dan aan ondersteuning kon. Oké. Dus money kon vrij. Die kan go leren sabi voor doe asan dati. En dan bunji de jongwang. Natuurlijk, Master Gambo. Jere Master Gambo. Isabi unu, puseran sa ipsa, mus hori kan aten ook toe. Ja. Want atori si, wotak go mor para, Wotak, is ja. volgende keer. Ja. Maar ambiyima, melde mi dapik batak jere no. Yanga Master Gambo. Ja, ja. Ayuru doro. Ja, umori kan de matak botoro shuti ma baru. Dus dat die. So, we archi maluku manana sasa ba yokromo ko dorak ba fa programma. Da we taki grantani dati wan archi. En mi ap wan sanif te jono. Taki libi na minderwaardigheidscomplex na achterwege liban baka. Mek dat waka baka en krio fesi. No mek no man kontrole no wan krio li in yo kring watara. Dus we takodi. We taki grantani ma fosmi gwe wan temgwa oso. Da me go trusmani na grong. Prano wan sani. Me mek mi serefi economisch weerbaar. Me benut ala 7 mijari. Pe mi mang. Me benut voor zorgen dat met Napoli kwam jaja sarana man. Of you et Napoli kwam jaja sarana uma. Mitako grantani te wantralisi. Ja, Master Gambo pos mi tapu, want is de neti, alleen kontranga, dam shibaka, alalis me aksunu, uno trove doti tap strati. Want je ziet dat, asane go, maar je ziet wel op badra aan papira ple, alasane sweef zo. Dus nogmaals vanuit dat programma die zie, me aksunu, no trove doti tap you kondre senang. Wetaku grantani. Wetaku ete walesi, wetaku grantani, te wantralisi, do dene baka. There ain't no hiding place from the Father.